belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen, is gisteren op Curaçao aangekomen. Ze bezoekt de komende dagen de 6 eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Op Curaçao zal ze naast kennismakingsgesprekken ook een bezoek brengen aan de barakken naast de SDKK-gevangenis. Zaterdagmiddag volgt er een persconferentie van Van Huffelen. Gisteren vond de behandeling plaats van een zaak tussen minister van Financiën Javier Silvania en oud-medewerker Vanessa Gijsberta. Volgens Gijsberta heeft de minister zich beledigend uitgelaten over haar op sociale media. Ze heeft een zaak aangespannen wegens laster. De rechter vroeg minister Silvania tijdens de behandeling wat hij zelf vindt van zijn uitlatingen op sociale media. Rechter Laster wilde weten of Silvania vindt dat hij zich chic gedraagt op Facebook. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang off patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Oud-medewerker van het ministerie van Financiën, Vanessa Gijsberta, heeft een zaak aangespannen tegen minister Javier Silvania wegens laster. Gijsberta is de dochter van oud-minister van Financiën, Kenneth Gijsberta. In de periode dat hij minister was, werkte zijn dochter voor het ministerie. De huidige minister van Financiën vindt dat Vanessa Gijsberta een kwalijke rol heeft gespeeld in de keuze voor een softwaresysteem van Bearing Point. Dat is duur en werkt niet, aldus Silvania. Vanessa Gijsberta ontkent dat zij een belangrijke rol heeft gespeeld in het kiezen voor dit softwaresysteem. Het gemeenschappelijk hof van justitie heeft een bewaker van Playa Porto Marie ontslagen van alle rechtsvervolging. Hij werd in 2019 veroordeeld tot een gevangenisstraf voor de duur van 3 jaar, waarvan 1,5 jaar voorwaardelijk. Hij heeft geschoten op 2 mensen die inbraken bij Playa Porto Marie. Maar volgens de man heeft hij uit noodweer gehandeld. Het gemeenschappelijk hof gaat daar nu mee akkoord. Wel is de man tot een voorwaardelijke gevangenisstraf van 1,5 jaar veroordeeld, omdat hij geen machtiging had voor het vuurwapen waarmee hij schoot. Een ruzie tussen parlementariërs Eduard Braam en Quincy Girigori is helemaal uit de hand gelopen. Braam heeft op tv verklaard dat hij van beveiligers van de oud-minister heeft gehoord dat hij zich schuldig heeft gemaakt aan misbruik van minderjarigen. Zelf is Braam 20 jaar geleden veroordeeld wegens misbruik van de minderjarigen. Nu zijn de beveiligers van Girigori boos op Braam dat hij die verklaring heeft gedaan en eisen ze rectificatie. De Maristella VSBO Montaña is de afgelopen half jaar 2 keer slachtoffer geweest van een diefstal van de toegangsdeuren naar de school. Gisteren werden de deuren gevonden die een half jaar geleden zijn gestolen. Ze zijn aangetroffen in een huis in de wijk Montaña Abau. Afgelopen dinsdag werden de nieuwe deuren gestolen, die zijn nog niet teruggevonden. De Extra schrijft vandaag over een boot die gisteren volledig is uitgebrand. 2 mannen waren op de boot aanwezig die op het water bij Piscadera lag. Toen ze rook zagen, sprongen ze van de boot af, zwommen naar de kust en konden met een Sea-Doo de brandende boot aan de kust brengen. De brandweer heeft de brand geblust, maar de boot is totaal vernield. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.